joert het tweede deel van de reis van Henk Kroes naar Afrika. Dat is zeer goed het dermooi uw trekvogels giet. Voor een pad hebben we de boot al mist, want het giet heel min maar de trekvogels. De tijden van weleer komen wist net waarom. Wat kunnen we hier in Friesland nog dwaan en wat gebeurt er in Afrika? Henk Kroes zich in de Sahel in Burkina Faso. Burkina Faso, de Sahel, dat een protte van uw trekvogels eltsier wet te lonen komen. Van oorsprong riek aan natuur, om bosken, maar de omstandigheden verrooien, zowel bij us als in Afrika. Klimaat, bevolkingsdruk, intensivering van de landbouw, neem maar op. Factoren als economie en klimaat hebben we net in de hand. En eens ben we viesten te let dat het besef komt dat het alle keer misgiet. Gelukkig binnen er nog heel tijd mensen in Europa en in Afrika die hadden het lot van uw vogels onloeken. Ze vielen hadden verboend troch de trekvogels, us vogels. Liek als we hier Vogelbescherming Nederland hebben, bestiert er onder de vlaggen van BirdLife International in Burkina Faso de organisatie Naturama. Ook in Afrika binnen Likos in Friesland conferenties dat de tasstand besprutsen wordt. Geerwerking tussen landen is noodzakelijk. En daarom is Vogelbescherming Nederland ook in Burkina Faso vertjentwurgen. Valjochte Kees de Pater luidt eruit hoe er nog beter geerwerken werk in. En Henk Kroes reizigen mooi en mooi. Our problem is that schools have don't have time for it. Door een soort inventarisaties op slierplakken en al dat soort in moerasgebieden enzovoort. Ja. En wat voor conclusies loekst eruit? Best u nou optimistisch wat de toekomst aanbelangt of best pessimistisch? Hoe tjost u het? Ik ben niet verder pessimistisch. Als je naar de soorten die hier van oorsprong thuis hebben, dan ben ik pessimistisch. Maar er zijn toch een heel soort maatregelen die we nou binnen. We zetten agrarisch natuurbeheer in. We hebben skriezenkrieten. Dus er wordt ook een heel soort in investeerd. Ja, maar skriezenkrieten, dat houdt er net direct in dat bijvoorbeeld wettenpalen omheen gaan, dat het Engelse raaigrasfut is. Het is al behind in de maatregelen. Ja, moet er meer gebeuren? Er moet volle meer gebeuren. En in welke zin? Echt... In feite, als Cengiz naar gebieden die nou goed binnen, dat moet beschouwen als een soort van kerngebieden. Dat soort gebieden, zoals op meerdere plekken in Friesland en was die soort een kans aan. Dat moet grote oneensletten gebieden wezen. Het leeuwstik gaat altijd 4 uitwanderen. Maar dat gaat wel centen kosten. Ja, dat houdt dus in dat we dus met financiële maatregelen dat stipje maken. En dat je dus een oorhit hebt die hem deze oorstelt. Want op een andere manier is het dus net mogelijk. Maar die oorhit hebben we nou net. Nee. En dat is de inhoud niet alleen minder worden. In Burkina Faso binnen Likos in Nederland zijn de site support groups actief. In het veld en achter de schermen. Wat ze daar doen is, ze vertellen mensen van hoe belangrijk het is om de natuur hier goed te handhaven. Maar ze werken ook aan het beschermen van deze wetlands samen met de lokale bevolking. En waar ze ook aan werken, dat is, en dat gaan ze steeds meer doen ook, is het zorgen dat de gebieden, de droge gebieden die vaak heel erg zijn achteruit gegaan, om te zorgen dat daar weer de oorspronkelijke bossen terugkomen. En dat alles samen met de plaatselijke bevolking en samen met iets wat je noemt de site support groups. Site support groups, dat zijn mensen die wonen hier in deze streek, die kennen de streek heel erg goed, kennen de mensen ook, kennen de mensen die hier, de boeren hier, de onderwijzers, noem maar op, iedereen die hier van belang is. En daarom is het ook heel duurzaam om op zo'n manier te werken.
Een van de resultaten is de omplant van een nijbosk, zodat de bestaande vegetatie minder ontaast wordt. L'objet de cette bosquée, c'est pour produire du bois, pour aider la population. Je prends un exemple, comme il n'y a rien autour du périmètre, on ne voit rien. C'est pourquoi, sous le financement de Naturama, on a fait ça pour aider la population. We zorgen dat in Friesland de landbouw intensiever wordt, dat er heel veel minder plak is voor de vogels. Maar we zorgen hetzelfde hier ook. En je zorgt bij dat ik de meesten een hoop brandhout nodig heb. En dat er door de BM gekapt wordt en dat er een invloed heeft op het hele biotoop. Nou beziekt men daar wel wat om te doen bij eucalyptus te plantje. Nou, dat is, die levert net volle van de natuur zelfs. Maar het is wel van brandhout en wat wij vroeger ook gebruikten, het boerengeriefhout, wat ze met bouwen kennen. En nou, daar beziekt men wat verbetering om te brengen. Wat ik veel moeilijker vind, dat is op zaken waar wij dus geen grip op hebben. En dat is klimaatverandering, maar dat is gewoon de dwarsheid. Wij met z'n allen, als net alleen nog als Friese, maar als internationale samenleving. En als je dus de grote verschillen, ik heb met Jimmy aan de gang binnen van, maar in Afrika, ja, daar hebben ze natuurlijk een hele inhaalslag te maken. En het is aan de ene kant is het toen die mensen net altijd te zeggen van ja, je maakt het net, want wij vinden, wij hebben de negatieve kanten van ondervonden. Dus je maakt dus die landen maar dus wel een bepaalde ontwikkelingsmogelijkheid, Jan. Maar dat zou je eigenlijk vanaf het begin van in een soort van dwarsomheidsconcept zou je dat realiseren, Maarten. En dat is moeilijk genoeg. Daarom werken we ook in Afrika samen met bijvoorbeeld Naturama in Burkina Faso. En daar beschermen ze natuurlijk allerlei soorten gebieden, waaronder wetlands. Als je hier kijkt, dat is een heel belangrijk wetland in het noordoosten van Burkina Faso, de rivier de Sourou. En daar zitten heel veel van onze trekvogels. En dan zie je van hoe ongelooflijk afhankelijk je bent bij bescherming om dat aan beide kanten te doen. En dat is waar vogelbescherming zich voor wil inzetten. Wij doggen wat, in Afrika doggen ze wat. Waar kinderen meer? De vogelbeschermer in Afrika of die in Friesland? Nou, dat is beide liggen vol, maar in ieder geval het voordeel wat ze daar hebben is dat ze net van de domme fouten van ons, of ze kunnen in ieder geval een beeld van onze domme fouten leren. Lucas? Nou, als het gaat om wettenbeheersing, bijgelijks net van wat wij niet hebben. De wet van de remmende voorsprong. Ja. En ik denk ook dat van pad die kennis ik wel naar Afrika gebracht wordt. Onder andere meestal zei die Wiemingen, die ben er ook bij belutsen. Om goed duidelijk te maken van als je meer waardoor met wettenbeheersing door het dan wel heel goed en zorg ervoor dat de natuur zo min mogelijk skeer van ondervindt. Ik vind het heel geweldig dat mensen hier keihard werken aan bescherming en dat eigenlijk samen met ons doen. En dat ze ook in deze moeilijke omstandigheden, want je hebt het natuurlijk over mensen die niet veel hebben, arm zijn, dat ze ook in deze moeilijke omstandigheden zich inzetten om natuur te behouden. En ja, het maakt mij optimistisch dat mensen van natuur houden, dat mensen met vogels bezig zijn en dat mensen elkaar daar wereldwijd over vinden. Dans la vie, il y a d'autres qui sont des pêcheurs, il y a d'autres qui sont des pépiniéristes, il y a d'autres qui sont des agriculteurs, et il y a les dolotières, les fumeuses de poissons et les transformatrices du riz. La coopération entre la Hollande et puis le Burkina Faso, nous sommes très fiers de cette coopération parce que ça nous permet non seulement de protéger certaines espèces que nous partageons, et ça nous permet en même temps d'appuyer les populations locales à améliorer leurs conditions de vie. Oui, moi je suis un agriculteur et pendant l'hivernage, je cultive et je produis des plants pour le reboisement et que naturellement est notre premier client fort. Bon, après ça, en hiver, pendant la saison sèche, on fait la maraîchiculture. Et encore, je suis un membre du groupe de sites qui est la protection et la conservation de la nature et la protection des oiseaux et leurs habitats à la vallée du Sourou.
En dat wie ik wel heel aardig doet we daarmee die site support groep het veld in. Dan krijg je heel bot. Ja, die verbinding als het ware, die mensen binnen ik muziekvoels aan de gang. Hey, hier ben we op dezelfde manier. En die beesten die verbinden dat. En dat intrigeerde mij enorm. Ja, als wij blij zijn dat de mensen de skriezen weer rondkomen hier in Friesland. Dan zeggen we, de meid dit beginnen we. Ja. Als de skriezen in juli, augustus weer rondkomen in Afrika, dan zeggen we, die ben ik weer om. Dus van hun komen ze lekker goed weer om. Ja. En daar is het van hoe wordt dat die zaken ons verbinden. Ja. Le travail que le groupe fait ici au Sourou, c'est le même travail que vous faites également aux Pays-Bas. Donc ils sont très fiers de recevoir des gens des Pays-Bas qui font le même travail qu'eux en Europe là-bas. Donc ils sont très contents de votre arrivée. Ik denk dat het soort van problemen en het soort van afwagingen, die ben hier net oors dan die daar binnen. En wij gaan vaak die afwaging al maken ten gunste van de economische ontwikkeling. En wij zitten al in een luxe positie. Wij kunnen dus veroorloven om te zeggen, wij vinden natuurbescherming belangrijk. Dat zijn al die dingen. Het had voor ons ook waarde. De intrinsieke waarde van vogels en natuur is voor ons heel belangrijk. En bij hun speelt het naar volle meer het dijstig gewoon. Ik moet bal op een plank hebben, ik moet leven, ik moet mijn familie maken onderhouden. En voor hun bij die keuzes dat is toch wel een stuk moeilijker om dan te zeggen van ja, ik laat die vogels maar vliegen. Of ik viske joert wat minder, want dat is beter voor het ier erop. Dat maakt het zo moeilijk. Sinon, à la sortie de ce matin, notre équipe a eu 18 hérons poublés. En Bergeronnet, nous avons dénombré au total 42. La canne encore bien en effla. Donc 42 Bergeronnet. Vano 70, Grand Aigret 39. 45. Carnat Armé 18. Vano 30. Monsieur le Président, je ne sais pas, vous dites que vous allez envoyer ces résultats que nous avons obtenus sur le terrain à Naturama afin qu'ils envoient ça à notre partenaire qui est VBN. Bon, je ne sais pas, lorsque VBN va recevoir ces données, qu'est-ce qu'il va en faire? Ça va lui servir de savoir que le groupe de sites qui est en place ici travaille comme eux aussi travaillent aux Pays-Bas. Ben, je ne sais pas, connaître le nombre de canards, de vanneaux et d'aigrettes au Sourou ici, je ne sais pas en quoi est-ce que ça peut les intéresser, moi. Voilà, bon, ce que nous allons envoyer, parce que ce sont des oiseaux migrateurs qui viennent de l'Europe, nous devons les protéger. Het grappige is dat wij in Nederland eigenlijk gewoon precies hetzelfde doen. Wij, vogelaars vooral, die tellen ook. Trainen ook mensen die het leuk vinden om vogels te tellen. En op zo'n manier krijgen we een schat aan informatie in Nederland. Maar het is zo ongelooflijk vergelijkbaar met mensen die in Nederland straks broedvogels weer aan het tellen zijn. Die vogels van de natte gebieden tellen. Die in Friesland op de meren kijken welke vogels daar zitten. En ja, dat geeft een bijzondere verbintenis tussen twee landen. Tussen natuurbeschermingsorganisaties. Van natuur bescherm je niet op één plek. Natuur bescherm je wereldwijd. Meest genoeg jou hadden daar ik wil dat we dus elektriciteit vregen. Het zonseizoen komen zij ik op een eigen plan. Meer energie en al dat soort dingen. Dat ontstaat dus ik in Afrika. Iedereen wil natuurlijk het beste uit zijn leven halen. Dus iedereen zoekt naar de mogelijkheden die er had. En dat voor de individuele mensen is dat erg zo. Nou, en daarom proberen we steeds maar terug de oerhiet en de organisaties goed te informeren, kennis te gaan, met hun te werken. Dat ze wel zeggen van, kunnen we misschien toch wat een dwarsere manier gebruik maken van wat dat loon dus in feite te bieden had.
En we hebben die mensen niet getroffen. Ja. Ze nemen dat de site support groep die er is. Ja. En hele gewone mensen die ik in het veld binnen en die dan ik daar het gebied ingaan om hun vogels te beschermen. Voor mij is dat dan toch wel een bijzondere belevenis dat je dus een groep mensen kunt treffen uit een hele andere cultuur, hele andere omstandigheden. Ja. En die dan op dezelfde manier die vogels die wij hier treffen, daar het laten onderzoeken. En dat ik heel goed bij belutsen ben. Ja, het is goed om dat te weten, dat zowel wat wij hier doen, dat ik op andere plekken in de wereld gebeurt en dat die vogels daar ook afhankelijk van binnen. Ja. Dat er beide plekken wat baat. Want ik bedoel, ik is hier bescherming, maar als daar niks baat of andersom, dan heb je er zelfs niks van. Dan word je alsnog achteruit. Qu'est-ce que vous faites en Hollande pour protéger les oiseaux? Dans les oiseaux, we also have side groups as you have here in Burkina Faso. On the same way you protect the birds, we try to protect the birds there. Wat wij ik jongen hebben, dat je dan zwaar je matte, dat als je misschien dingen ontnemen, dat er wat oors in oor komt. Ja, zeker. Wij hebben vooral getroffen die hout kapten in de bosken en daarmee het bos van een groot vernietigen. Ja. En daar is diezelfde organisatie het zorgen dat ze nou op een andere manier inkomen krijgen. Zeker. En dat is nou ik weer, dan wordt er altijd op ontwikkelingshulp wordt er bestuurder. Nou, dat is natuurlijk het hele dat zien erachter de woonspannen. Want en ontwikkelingshulp gaat bij mij net van om eten erin te brengen of iets dergelijks. Ja, dat is dus als er een calamiteit is, maar oors net. Het gaat dus om mij hun om jou en ik te ontwikkelen. In Bobo Dioulasso, aan de westkant van Burkina, binnen honderden vrouwen intussen gestopt met de houtkap. Ze werken nu op een nij cashewnutenbedrijf en onderhouden haar omjouwing nu op een dwarseme manier. Wij maken een film over vogels. Ja. Wat doen we hier? Nou ja, het gaat vaak net alleen om vogels, maar het is veel breder vanzelf. Want die vogels maken onderdeel uit van het totale ecosysteem. En in zijn ecosysteem moet bestaan blijven in zijn totaliteit. Nou, daar ben we hier ik mee tjenoren. Totdat de vrouwen een hele prote hout uit de bosken hellen hebben. Gaan die hele bosken kapot. Nou, en dat hebben ze hier opgelost. Terug de vrouwen op een hele andere manier inkomen krijgen te laten. En 2003, nous étions des femmes qui exploitaient frauduleusement la forêt. Après ça, on nous a fait faire des sensibilisations. On nous a expliqué qu'est-ce que c'est que l'arbre, qu'est-ce que la valeur de l'arbre, qu'est-ce que l'utilité de l'arbre. Donc en 2006, nous étions 12 associations. Et 13e association là, ce sont nos jeunes filles qui font la couture. Et on s'est regroupés en union, l'Union pour le bien-être et la sauvegarde de la nature, l'Union Yanta. Actuellement, on a des unités. On a des unités de noix de cajou, on a l'unité de beurre de karité, on a l'unité d'attiéké, on a fait le tissage, on a fait beaucoup de choses.
Le projet a remarqué que 90% des femmes étaient analphabètes. Maintenant, c'est nous qui donnons les cours aux femmes. Et actuellement, on vient de terminer un recyclage. Dans une semaine, on va ouvrir des centres. Wat zijn de haatconclusies van dit boek? Nou, wat voor u eigenlijk wel heel wichtig is dat toen we er aan de gang waren, kwamen we er zelf ook steeds meer tot uw verbazing achter hoe bot is maar de omstandigheden in Afrika terugwerk je in hoe de vogels hier uiteindelijk te lonen komen. De conditie waar ze waarom komen, maar ook de aantallen waar ze waarom komen. Als dan die kennis krijgt over hoe die vogels daar leven, dan krijg ik ideeën en dan krijg ik mogelijkheden om er wat aan te verhoren. Hoe moeilijk het dat ook is. En elke euro die ster besteedt aan natuurbescherming in Afrika, die levert vaak nog meer op dan wat we hier in Nederland doen. Wij krijgen ook wel de kritiek van, je besteden jaarlijks 4 miljoen, 4 tot 10 miljoen aan natuurbescherming. Steek dat in een oorlog in Afrika en dan kan je veel meer resultaat hebben. Maar daar gaat het helemaal niet om. Het gaat namelijk om, wij willen overal dus een bepaalde een zoene levensomjouwing hebben. Dus we kennen er meer aan om hun dat te vertellen van, ja, hoe wij het doen, maar hoe wij het hier misgaan is. Dus het gaat er direct om dus de oораspecten die als gevolgen daarvan herkennen, om die dus direct mee te nemen. En dan moet het beste wezen dat wij vanuit hier, dat ik nou een beetje mee financieren. Nou, ik vond het fantastisch om te zien, uw vogels, een tal van uw vogels die daar binnen, in een orenomjouwing. Maar wat ik ook zo mooi vond, dat daar ik weer mensen binnen die met de natuur dwaande binnen. Op zich ben er plan zat om met veengroen iets oorsland te gaan. Waarom gebeurt het dan net als we beseffen dat het min gaat? Ja, dan moest je de landbouweconomie in en dat is iets machteloos. Ik bedoel, dan ben je gewoon een dom green mandje met absurde plan. En ik zag de trend in die negen. Nou nee, maar daar rek ik zo frustreerd terug. Ik bedoel de ideeën binnen wel, de plan binnen wel. De kist ik wel 100 keer uitlezen waarom het ook baremaat, maar een Fries is voor de schouders op en zitten van dat heel jong. En als je zo goed de mensen daar leven en dat ze er toch nog bij belutsen binnen op diezelfde manier. En dat vind ik over heel hoopjaand. Maar dat jouw ECU'se verplichting dan? Ja, absoluut. Als zij het wichtig vinden, dan moeten wij het wichtig vinden. Wij vinden het, zij binnen daar heel bot mee aan de gang. Groepen mensen daar midden in het veld die ineens treffen daar en die bij hen komen. En ik grutsk op harden om jou in binnen. De graag wat verdwaan willen en daar ik maar dwaande binnen. De dichter Jan Arendt zit wel eens zijn volgens mij, ik weet niet precies wat het is, maar er is nog nooit een mens geweest die een gram aarde bezit heeft. Zoiets wie het ongeveer. En dat geldt ook voor de vogels. Niks is van ons.